Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma liet elke week een reportage zien. Zodat die jet is er altijd wie in het programma Van Gewest tot Gewest. Dat is een onderdeel van over een zelfstandig programma in de Jeddere Jern. Dat doet het met Johan van der Zee. Want Johan van der Zee die had de meeste Friese reportages daarin maken. Ik deze uit 2001. En dan zien we het haar oor. Dat iets in het woord natuur. Inclusieve landbouw of landbouw inclusieve natuur. Maar krijgen we, je neemt dat natuurvriendelijk veehouden doen. Ja. Maar hoe je het dan nemen? De boeren die moesten ervoor zorgen dat een beetje de natuur in haar landbouw bleef. Ja. Nou, dan kunnen we een hele discussies over houden. Dat zijn we al net slag is, maar dat zien we nog niet waar. Wat ik meer benijd naar ben, dat we de stichting Gagelvenne werd je hem hingegaan. Wat is wel uit de Gagelvenne? Gagelvenne is nevens mij namen van een stukje gebied in Eerstelling weer. Want daar zit die groep boeren die het een beetje oorslaan worden. Onder leiding van Tjerk Hof, daar ben ik een beetje de voorman, en die had een boerderij in Ormkeep. We zorgen naar de reportage over de stichting Gagelvenne uit 2001 van Gewest tot Gewest. Wat ik veel deed, dat was dokteren met de zieke koeien. Wat ik nu doe, is voorkomen dat die koeien ziek worden. Dus signaleren dat de dingen niet goed gaan en dan direct ingrijpen. Als je een gezonde koe hebt, heb je ook rendement. Als je een hoge productie met veel zieke koeien hebt, heb je geen rendement. Dan ben je altijd aan dokteren. En daar gaat het om. Het hele jaar door water staat, dan krijg je ook veel van deze kattenstaarten. En dus, soms dan weer toch te droog voor de meeste planten. Ja, het is een paar jaar na de zomer geweest. Ja, dan willen ze wel weer terugkomen. Maar deze kleurt mooi. Wat is dit voor groep mensen? Dit zijn hoofdzakelijk leden van de Gagelvenne, de natuurvereniging de Gagelvenne. Die mensen die volgen al een cursus om te leren wat voor plantensoorten er in de sloot staan. En wat zijn het voor mensen? Het zijn allemaal boeren. Wat willen die boeren? De mensen die willen stukjes natuur in hun bedrijf opnemen. Als je dan maatregelen treft om de natuur zijn gang te laten gaan, dan wil je ook graag weten wat het resultaat ervan is. Hoeveel koeien moeten er nu gemolken worden? 108 heb ik er nu. Op dit moment. Ik heb gisteren nog gesteld, daar staan een heleboel koeien die worden niet meer gemolken, die staan droog. En het letten op hoe het met de koeien is, begint dat meteen? Ja, dat begint meteen, ja. Het is allemaal rustig. Er is niks aan de hand? Er is niks aan de hand. Ja, 5 uur, 5 uur sta ik op. En daarna ontbijten of Ja, ik maak meestal het eerst alles klaar. Dat de koeien de hele dag weer verder kunnen. En dan ga ik eten. Zo rond 8:30 meestal. Ja. Waarom bent u boer geworden? Ja, koeien zijn... het is heel leuk om met koeien te werken. Dat sprak me het meeste aan. Van begin af aan heb ik dat heel leuk gevonden. Het zijn toch wel heel aparte beesten. Heel rustig. Heel trouw. Je hebt toch wel een band met ze. Je kent ze ook allemaal. Een jaar 6, 7 geleden, toen had ik toch wel het idee dat... Toen ging het mis? Ja, wat is mis? Maar ik wil... Kijk, op een gegeven moment... hoe ervaar je iets, hè? Ik vond persoonlijk dat het niet goed ging. Dus dat ik te veel koeien had waar ik mee aan het dokteren was. Koeien die niet gezond waren. Die uierontsteking kregen, of die drachten kon krijgen. Of die last van de poten hadden. En ik kon eigenlijk nooit precies... ik kon niet de reden vinden waarom die koeien nou ziek werden. Nou, en toen ben ik op zoek gegaan naar kennis. Mensen die kennis hadden. Om mij daarbij voor te helpen. Andere boterbloemen hebben een handvormig blad. En deze hebben dus net als een wilg, een lancetvormig blad. Het blad is ook veel kleiner, hè? Ja, Heel klein, heel illig blad. Ja. Hij is wel een beetje raar, vind ik, voor Nederland. Ik vind het groot, wat langer. Ja, Daar stond hij ook, hoor. Staat daar denk ik een beetje in de schaduw, dus hij gaat... hij staat in de schaduw. Als ik nou zo'n groep als de Gagelvenne zie, dan denk ik, ja, leuk, ze hebben meer aandacht voor de natuur.
Maar lost dat het op? Nee, maar wij doen nog veel meer dan alleen maar door de natuur lopen en kijken wat we kunnen halen als je bepaalde maatregelen treft. Wij zijn heel druk met... Kijk, wij huren deskundigheid in op allerlei gebieden, maar ook op het diergezondheidsgebied. Ja, op de boerderij zijn de koeien het belangrijkste, maar je produceert in een omgeving. En je moet dus ook rekening houden met die omgeving. En dat is waar de Gagelven heel druk mee bezig is. Van, ja, hoe gaan we om met de omgeving waarin hoe kunnen we die mooi houden, natuur. En inderdaad ook die voedselveiligheid. Hoe zorgen we dat wij een veilig product leveren. En op zo'n manier dat we ook boer kunnen blijven. Wij kijken ook van, als je bepaalde natuur hebt, hè, en dan oogst je producten. Maar die gebruik je weer voor je koeien. En dan ga je er kijken van, hoe gaat die koe daarmee om? Gaat hij daar goed mee om of gaat hij daar niet goed mee om? Zijn jullie niet bezig zoals boeren vroeger ook bezig waren? Dus eigenlijk opnieuw het wiel aan het uitvinden? De kunst is in feite om dus het goede van vroeger los te laten op de grote omvang van de bedrijven van nu. En dat is koelgericht denken en koelgericht werken. Als ik dan gezien heb wat die koeien geven, dan laat ik die fles los en dan kan de melk weglopen. Maar dit zijn de normale hoeveelheden die die koeien ongeveer geven nu. Maar waar kun je nou aan zien of een koe gezond is? Ja of nee? Nou, je kijkt, als ze binnenkomen, je kijkt naar de spanning en de kleur op het uier. Dat zie je in een flits. De spanning en de kleur op het uier. Dus dit is het uier. Als je een ongezonde koe, ja, dan is hij ook echt ongezond hoor, maar dan zit er niet zoveel kleur op. Een wat rozig uier, hè? En dan wordt het helemaal wit. Kom maar jongens. Elke ochtend komt er tussen 6 en 7 uur een kolonne voertuigen het erf voorbereiden. Tjerkhoff heeft een bedrijf ingehuurd dat dagelijks het opgeslagen voer zodanig mengt dat de koeien het optimaal verteren. Bij ons zitten ze gewoon heel licht gekleurde augustus 2000. Jullie steken allemaal de neus erin. Ruiken. Voortdurend ruiken. Ja, ruiken hoe de kwaliteit is. Een koe ruikt ook. Ja. Ja. En dat is ook dagelijks werk, steeds Ja, ruiken. ook ruiken wat de koe... Als je een nieuwe partij begint te ruiken, dan ruik je altijd. Ja. Bijna altijd. De prik, hè? Kijk ook hoe het prikt. Als het grof genoeg Kijk, en als het dat blijft plakken, dan zit er suiker in. Ja. Heerlijk. Ja. Als een kuil slecht geconserveerd is, dan stinkt hij ook. Goed geconserveerd en ruikt lekker. Moet je ruiken. Ik zal wel zien. Je hoeft er niet eens te ruiken. Het valt me nog mee. Als het, ik denk dat zijn echt helemaal de restjes. Maar er zit nog wat kuil door. Kijk, het probleem van zulk voer is dat als je in warme omstandigheden dan begint dat te broeien en te stinken. En daardoor eten koeien minder. En dat is iets. Kun je even wat de buikvulling, de pensvulling aanwijzen, Aart? Wat voelt hij nou? Nou voelt hij gewoon op, met zijn hand zit hij op de pens. En probeert hij een beeld te krijgen van nou, hoe hard is die pensinhoud. En daarnaast beweegt de pens ook voldoende keren per minuut. Je kunt niet verwachten van de veehouders dat ze dingen doen die ze niet snappen. En op het moment dat ze het niet snappen, dan doen ze het dus niet. Nou, dan kun je er nog eens met elkaar over spreken. Ze zeggen, nou, waarom doe je dat nog niet? Nou, ja, ik zie de zin er niet van in. Nou, dan leg je dat nog eens uit. En gelukkig heb je dan ook andere boeren die succes hebben met datgene wat ze wel doen. En dat is veel effectiever dan dat zij het uitleggen dan dat ik het doe. Nou, welke kuilen ga je nou vannacht extra voeren? De graskuil? Ja. En dan het triticale, die combinatie. Ik denk dat je in grote lijnen rustig kunt zeggen, we willen Nederland wijd en wijdelijk houden. Nou, dus de meeste grondbedekking is gras. Dat kun je het beste op laten vreten door koeien. En dan liefst bedrijfseconomisch positief.
Want dan kost het de omgeving het minst. En wij kunnen met fietspaden en kikkerpoedertjes en windsingeltjes... hebben wij er als burger plezier van. Nou, dus ik denk dat het beleid er altijd op gericht moet zijn... om een stuk positieve, een stuk melkveehouderij in stand te houden in Nederland. Al is dat alleen maar om dat argument. Ja. Dus ik zie daar zeer veel in. En dan kun je denigrerend doen over kikkerpoedertjes en dat soort dingen. Alleen het kan natuurlijk niet zo zijn dat je een prachtige windsingel hebt... en een kikkerpoel en een fietspad en kreupele koeien. Deze koe is 3 plus. Nou, dit is 2,5, 2 plus. 3 min. Doet iedere boer dit? Nee. Het is, ik moet eerlijk zeggen, 6 jaar geleden zijn we met een studiegroep begonnen. En hebben Joost de Veer, dat is onze begeleider, dat is een veearts. Die was het eigenlijk wat zat om koeien altijd als ze ziek waren te behandelen. En die zag veel meer in dat preventieve stuk, dus voorkomen dat koeien ziek worden. En wat dan blijkt, is dat veel problemen die voorkomen, die kun je lokaliseren. En je kunt terugkijken en zien wat er gebeurd is, wat er op zo'n bedrijf gebeurt. En dan kun je ook beter aangeven wat er wel en wat er niet goed gaat. Ik kan traceren waar het fout gaat. En dan kan ik zorgen dat het de volgende keer niet weer gebeurt. En in die 6 jaar tijd, als ik nu kijk hoe ik nu boer en hoe ik toen boerde, dan is dat wel heel anders, ja. Nu zijn ze net gemolken en nu vreten ze. Dus ik even kijken. Dit is er wel een mooi voorbeeld van. En hier heb je de heupen. En als je dan naar voren kijkt, dan moet aan beide kanten die buik eruit steken. Dan heb je geen probleem. Als die buik erin zit, er binnenin zit, nou, dan heb je een probleem. En dan is die pens leeg. En dan ga je er dan kracht voor in stoppen. Dan valt dat krachtvoer zo door die pens heen. Dan krijg je pensverzuring. De koe gaat niet herkauwen. En dan heb je het unieke wat een koe heeft. Hè, dat is een pens en herkauwen. Dat houdt dan op. En dan wordt het zeg maar een mens. Hè, dan gaat zijn ledmaag alleen nog maar werken. Ja, en dan ben je 70% van je voerrendement ben je kwijt. Want het is vrij uniek, want iedereen is toch wel wat kritisch naar koeien toe, maar het is toch vrij uniek dat een koe, een pensverwerker, gras kan verteren en daar melk en vlees van kan maken. Dat kunnen wij mensen niet. We hebben maar 1 maag, een koe heeft er 4. Er zijn toch wel een koe 7, 8 die slechter zijn gaan lopen. Nou, dat zijn de risicokoeien. Want je moet eigenlijk niet zoveel tweetjes hebben, maar veel meer eentjes. Hoeveel tijd zit u hier achter de computer? Nou, je zit 1 keer in de week voer je het in. En dan analyseren, dan doe je een half uurtje, een uurtje per week. Levert een koe nu meer op of minder? Een koe levert niet meer op, maar hij kost minder. Zo moet je het zien. Op dit moment begin ik wat meer te verdienen. Want ik ben er al 6 jaar mee bezig. Nou, dat is een heel proces. Hè? Maar op dit moment is het wel zo dat de extra opbrengsten de minder kosten die ik heb door een gezondere veestapel, daar kan ik die investering op dit moment wel uit betalen. Als ik een nieuwe stal ga bouwen, dan kan dat niet. Want een nieuwe stal is natuurlijk wel zo duur. Maar dat moet je dan weer over de lengte van de jaren zien. Zijn er momenten van twijfel? Waar ben ik mee bezig? Absoluut, ja. Wanneer? Wanneer je toch weer iets krijgt. Wat je gaat doen, je gaat investeren in iets en je denkt dat je ziektevrij bent. Maar je werkt met dieren, je werkt met de natuur. En je hebt natuurlijk altijd weer omstandigheden dat koeien toch zieker worden. Het enige wat je doet is het risico verkleinen dat je die ziektes krijgt. Nou, wat ik hier heb, dat is mest van een koe. Je hebt hier een massa mest in zitten. Die ga je uitspoelen en dan ga je kijken wat er overblijft. Nou, van deze massa moet ongeveer 1/3 structuurmassa overblijven. Ja, dan heb je, en dat moet ook goed verteerd zijn verder. En dan heb je voldoende structuur gehad in die pens en dan werkt die optimaal. Kijk, dit blijft er over. Nou, dit is dat stengelige materiaal. Dat zie je nu. Dat is toch behoorlijk verteerd, hè? En het echte stengel, een koe gaat natuurlijk niet 100%, dat stopt dan. Maar dit is wel ongeveer een half tot een derde van de hoeveelheid. Kijk, wat je er ook naar kijkt, zo'n maispitje. Die zou verteerd moeten zijn. En de inhoud zou in ieder geval weg moeten zijn. Nou, hij is leeg. Kijk, het velletje zie je.
Hoeveel tijd neemt dat dierenwelzijn nu eigenlijk in beslag? Nou, dat is je dagelijkse werk. Dat is het werk? In feite wel. De gezondheid van de koe, het altijd corrigeren en in de gaten houden. Het bezig zijn met de koeien. En dit zijn allemaal controlepunten om in de gaten te houden of het inderdaad goed is. Hoeveel subsidie komt er nu op dit bedrijf binnen? Nou, wij schrijven dan binnen die gagelvennen in op natuur. Nou, als ik het zo optel, als ik hier even kijk wat ik vang, dan zit ik op een kleine 4000 gulden aan subsidie voor allerlei maatregelen op natuurgebied. Per jaar? Per jaar. Maar nu hebben jullie weidevogelgebied bijvoorbeeld. Daar komt subsidie voor? Ja. En nu wordt er ook gezegd dat het helemaal niet helpt, dat de weidevogels er niet beter van worden. Ja, nou kijk, dat is nou, op zich komt het heel goed uit, tot men dit nu zo zegt. Want het zijn losse maatregelen, boeren kunnen erop inschrijven enzovoort. Dat is allemaal van bovenaf geregeld. En dan voer je alleen maar uit dat wat men als voorwaarde stelt. Nou, waar wij binnen die gagelvennen nou mee bezig zijn, dus dat is heel duidelijk een aantal maatregelen treft om dat weidevogelbeheer ook tot resultaat te laten leiden. Maar zo'n 4000 gulden, dat is toch peanuts? Ja, is het ook. Dan zou je toch kunnen zeggen van, laat ik dan toch maar biologisch boer worden, want dan komt er een behoorlijke subsidie los. Ja, maar kijk, dit is nou doe je eigenlijk hetzelfde als wat ik nu net uitgelegd heb. Je gaat weer een onderdeeltje bekijken, maar het is een vergoeding voor een stukje natuur en daar hebben we afspraken over. Maar het gaat erom van, wat doet die natuur voor jouw koeien? Is dat goed inpasbaar? Kun je daarmee werken? Is dat goed inpasbaar in jouw bedrijfsmanagement? Dus kun je ermee werken of heeft het heel veel extra consequenties? Nou, daarachter is dus... dan lopen we anders hier wel even door het land heen. Nou, wat bent u nou precies aan het doen? Wat wij aan het doen zijn, dat is een in ogenschouw nemen van de ontwikkelingen op de bedrijven van de leden van de gagelvennen. Om te kijken in hoeverre men doet wat men zegt. En of er op dit moment al wat resultaat te zien is. En daar rapporteren wij dan het bestuur van. Ja, er zit hier een buizertje achter in deze hoek. Waar precies weet ik niet. Maar er zit elk jaar een nest met jongen. Dan is het een boel lawaai, want dan hoor je die jongen wel krijsen. En 's morgens vroeg al, als je koeien gaat halen, dan... We hebben het nu niet een beetje over wat randverschijnselen. Meneer is veehouder en moet melk leveren. En we kijken steeds naar mooie natuurlijke dingen. Hoe belangrijk is dat? Nou, het is een en-verhaal. Ik bedoel, het is wat de natuur doen. Natuurlijk het inkomen moet er komen, maar ook dus een stukje natuur. En de wit die heeft er echt belangstelling voor. En dan pik je dat mee en heeft er ook wat oog voor. Even een draadje om een boom en dat het wat in stand blijft. En dan moet je toch in jaren denken om dat weer wat naar voren te halen. De boerderij is mijn inkomen. En ik wil graag een goede boterham hebben. Maar dat betekent natuurlijk niet dat je zulke soort kleine dingetjes niet mee mag nemen. En nou, je wil niet alles overboord gooien. Er gaat niet alles boven het geld natuurlijk. Hoe leuk is het niet als je hier 's morgens om 5:45, 6 uur de koeien haalt en je hoort allerlei vogels fluiten. En dat zijn toch ook de leuke dingen van het leven. Daar mag je toch ook van genieten. En dan moet je daar ook een beetje, wat voor doen is er wat een groot woord, maar misschien wat voor laten. Kijkend naar de koeien, is het toch goed? Ja, is goed. Kijk, als je dan die norm hanteert van 70% na het melken, even vreten en dan 70% moet liggen en hek houden. Nou, ik zie 3 koeien staan. Of ja, van afstand is het natuurlijk, maar ik zie heel veel hek houden. En dat moet? Dat moet. Dat is de basis van het succes. Er is geen ruimte meer voor boeren die hier voor dit soort ontwikkelingen geen oog hebben. Dan word je bedolven onder regels en controles. En dan wordt het een hele moeilijke, zware rit. En zo ervaren velen het op dit moment trouwens ook. En jullie? Wij niet. Minister Brinkhorst is hier geweest. Hoe ging die dag? Nou, goed. Ja, hij kwam aan
voor bij de weg. En toen hebben we een hele korte inleiding gehouden en toen hebben we eerst het hele bedrijf bekeken. Dus de kuil, het land, de koeien, de kalveren. Nou, de minister van Landbouw weet toch wel een beetje hoe een boerderij in elkaar zit? Wel een beetje. Een beetje. Gaat hij binnenkort zeggen tegen alle boeren van jullie moeten het zo doen? Nou, dat hoop ik niet. En dat denk ik ook niet. Waarom niet? Omdat je daarmee het ondernemerschap weer bij de boeren weghaalt. Als hij gaat zeggen van je moet het zo en zo. Nee, je moet met elkaar afspreken welke doelen je wilt gaan halen. En dan moet die boer zelf maar zien hoe hij dat doet. Biologisch boeren, dus is in het werk een hulsoort. Dus dit net. Wat hè? Gagelvennen ben geen biologische boeren. Nee, Nee. Dus, ze doen wel wat dingen, hè? De zijkant van de grijde, maar het zijn wel gewone boeren, zo kan zeggen. Ja, maar modernere boeren. Modernere boeren die meer ontingen hebben voor het vee en ook voor het land. Ja, maar ja, omdat het nog is, het gedijt ik wel, er zit ik wat rendement in, hoor, die internet meer. Nee, dat klopt. Ja. Dus ze krijgen wel wat subsidie. Ja, maar dat is er nou over vanzelf. Dat is wel net meer gekregen. Nee. Maar ze doen het nog wel. Ze bestaan nog wel. De stichting Gagelvennen, die bestaat nog mooi. Moderne boeren in 2001 en die ben nog altijd modern aan de gang. Dat wie een reportage uit van gewest tot gewest in het programma Gewest Friesland. Dat programma is de Takkenwiekenwerk. Dag.